Moet je die Erasmusbruggen? Blij met de brug. Alleen niet als ik tegenop moet fietsen. Met wind tegen. De Erasmusbrug en Willemsbrug zijn jarig in 2016. De Willemsbrug viert haar 35-jarig bestaan. De Erasmusbrug wordt dit jaar 20 jaar oud. Geen officieel jubileum, maar voor ons wel aanleiding om kennis te maken met mensen voor wie de bruggen van essentieel belang zijn. Die er dagelijks overheen rijden, ernaast wonen of er simpelweg hun brood mee verdienen. Vandaag? Kobus Schaik, geboren en getogen in Rotterdam. Heb in mijn werkzame leven 40 jaar bij PDT Telecom gewerkt. Na 40 dienstjaar ben ik met de VUT gegaan. Toen ben ik begonnen als stadsgids. Het was in eind 89. En toen heb ik in 2005 het bedrijfje als het ware aan mijn zoon overgedragen, zoon Timo. En nu gids ik dan voor hem nog. Ik ben zogenaamd bij hem in dienst. Goed, welkom in Rotterdam. Een stad van Wasser und Licht und Lucht, zo zag ik weer. Sorry, ik spreek etwas Rudy Karel Deutsch. Er komen heel veel schepen hier in Rotterdam aan en dan staat er een bus klaar en dan maken ze meestal een stadsrondrit met van een uur of anderhalf uur. Dan laat ik ze dus de hele stad zien. Ik wil niet alleen het groen van het Kaakse Bos, maar ook het centrum van de stad. De laatste nieuwbouw die er is. Ik probeer ze van de laatste ontwikkelingen van de stad op de hoogte te houden. Een ganz nieuwe markthal. Het Centraal Bahnhof ook. Een zeer modern en mooi gebouwd. Moet je die Erasmusbrücke? Hij is icoon voor onze stad. Als men die bruggen ziet, dan zegt men, ah, dat is Rotterdam. Nou, het onbekende bij de mensen en het feit dat jij kan vertellen over deze stad, over de geschiedenis en over de ontwikkelingen en over de huidige situatie in de stad, dat maakt het interessant ook. En dat probeer je zo enthousiast mogelijk te doen. Ik stap altijd uit op de Wilhelminapier, omdat je vandaar een prachtige view hebt over die hele stad, over de skyline van de stad. Er is altijd actie, er is altijd beweging, er komen schepen voorbij, het is een heel levendig punt. Want die Erasmusbrücke is in 1996 gebouwd. Ja, die Erasmusbrücke is natuurlijk een monument bijna. Ze zijn toch iedere keer weer onder de indruk. Het is natuurlijk een prachtig bouwwerk. Het is een icoon van de stad. Het maakt zo'n geweldige indruk. Die Erasmusbrug is wel een dagelijks onderdeel van mijn leven. Hè? Het speelt een belangrijk part. Je gaat er ook dikwijls overheen, of op de fiets of wandelend. De fiets heb ik meestal wind tegen, dus dan zit ik hem altijd te vervloeken. Maar als ik hem nou weer afrijd, dan denk ik, ja, het is toch wel een mooie brug. Nou, als je die brug op een andere kaart ziet en je bent in het buitenland, dan ben je natuurlijk wel trots en dan ben ik geneigd om te zeggen, kijk eens, hier woon ik tegenover en hier ga ik dikwijls overheen. Deze brug, die zo belangrijk is voor die stad. Je bent gewend, een brug is een overspanning van iets, maar dit is een brug die ook naar de hemel wijst, bij wijze van spreken, die hoog opgaat, die je bijna automatisch ook naar boven kijkt. Als je bij de Erasmusbrug opgaat, dan is het bijna altijd vanzelfsprekend dat je langs de tuien kijkt, hè, die nou met vlaggetjes versierd zijn, dat je dan naar de top van die brug kijkt. Ik woon op de Schinamse Dijk, dat is het centrum van de stad, het verlengde van de brug, richting Kooisingel. Als ik s'avonds in bed lig, dan kijk ik door het ene raam kijkend naar de Euromast. Aan de andere kant zie ik de Erasmusbrug. Het is Rotterdamse, ken het niet, hè? De bouw heb ik helemaal kunnen volgen vanaf het balkon thuis. Als ik geen zin had om naar buiten te gaan, dan ging ik naar mijn balkon en zag ik daar langzaam maar zeker een icoon verrijzen.
memorabel voor mij is de officiële opening geweest door Beatrix in 96. Ik denk dat toen de trots van elke Rotterdammer gestreeld is, hè, dat de koningin deze brug opende, de nieuwe oeververbinding. En dan nog zo'n mooie brug ook. Hè. Er is alle aandacht aan besteed om die brug zo mooi mogelijk te maken. Ja, dat blijft me wel bij. Want ik zeg wel eens, ik heb de stad als kind zien afbranden en hem zelf mee helpen opbouwen. Trots op die stad, ja, dat zeker wel.